Stop de vernietiging van de natuur. Respect voor land, water, bossen, mensen en dieren. Een van de leuzen die een groep inheemsen heeft meegenomen, ter ondersteuning van de aanbieding van een petitie aan de Braziliaanse ambassadeur. Voorafgaand aan de korte loop naar het ambassadegebouw heeft er een smokeceremonie plaats gehad. Het is de eerste keer dat er zo'n ceremonie is gehouden, waarbij gebeden naar alle inheemse volken over de hele wereld worden gestuurd. De inheemsen hebben gemeend aan de vooravond van de herdenking van de Dag der Inheemsen morgen deze petitie aan te bieden aan de ambassadeur, omdat zij graag zien dat een ieder ondersteuning biedt aan de grondenrechten van de inheemsen in Suriname. Deze oproep is vervat in de verklaring die ook voorafgaand aan de indiening van de petitie is voorgelezen door Jupta Ituwaki, woordvoerster van de Wayanas. Door de ongebreidelde extractie van grondstoffen worden in de hele wereld menselijke samenlevingen en natuurlijke ecosystemen kapot gemaakt. Nationale regeringen en multinationale ondernemingen dringen leefgebieden van mensen binnen. Kapitalisten kappen de bossen kaal, waarvan de mensen afhankelijk zijn voor voedsel en onderdak. Vervuilen de lucht die zij moeten ademen en vergiftigen het water dat zij moeten drinken. Menselijke relaties en culturele tradities worden uitgehold. Traditionele culturen worden irrelevant. Alcoholisme, prostitutie, drugmisbruik en armoede verspreiden zich naarmate de traditionele cultuur van de samenleving verloren gaat. Dit gaat gepaard met toenemende ongelijkheid en sociale spanningen. De veelvuldige moordpartijen in de goudvelden, het doden van goudzoekers door bewakers van concessies, de illegale gewapende bendes, de betrokkenheid van de regeringsfunctionarissen en politici bij de goudhandel en de inzet van militairen om concessies van particulieren te bekijken zijn enkele van de sociale ziekteverschijnselen die gepaard gaan met de jacht op onze natuurlijke hulpbronnen. De groep liep toen onder het scanderen van de leuze Time to Act naar het ambassadegebouw. De inheemsen zijn warm verwelkomd door ambassadeur Laudemar Aguiar van de Federatieve Republiek van Brazilië. De petitie is voorgelezen door Sara, wiens moeder Braziliaanse is en vader inheems. There were also concerned that the Brazilian government has expressed intention and even taken action to cut back on indigenous people. Rights and to take their lands for the benefit of a few individuals, persons and companies. We therefore demand the following action from the Brazilian government: to fulfill and respect, protect the rights of the indigenous people of Brazil so that they no longer have to live in fear. Help protect the people because they have families, because they are also helpless. Help protect the forest because it's all they have to survive. Help protect river because it's where the food comes from. Stop these people from poisoning our food with chemicals stuff because it's all we have. Regarding the present government, President Jair Bolsonaro's government, as you may have heard, and I just would like to correct what was written in the petition, President Bolsonaro specifically stated that all legalized and demarcated indigenous lands in Brazil will not be touched. So this is his word and the word of the government. But I may also, I have also to tell you that in Brazil, we don't have only the executive branch. We have the executive branch, we have our Congress, National Congress, the parliament, the legislative branch and the judiciary branch in Brazil. And as you saw, you mentioned that, and I also mentioned to you the Brazilian constitution, the rights of the indigenous people and the right to the lands of the indigenous people is in articles of our own constitution, 1988. De ambassadeur van Brazilië en Suriname, Laudemar Aguiar. Hij heeft vanmorgen een petitie in ontvangst genomen waarbij de inheemse vragen dat het geweld tegen de inheemse broeders en zusters wordt stopgezet.